eens thuis. Ik zei, de kerst wel mij niet te hennen. Maar ze zei, nee, ik heb weer van alles bij de hand. Zitten we voor de televisie, denk. Ja, de plaats ook een favoriet. De Gerber van Malen met Schipper Alcorijn. Het scootje van Heerenveen. Die heeft... Ik dwaar haast niks te zeggen, want ik vind het spannend. Ik vind het zo mooi dat ze het waait. Het is alleen nog voor het filmpje een beetje kneuterig. Richting de bovenboei. Maar ja, we moeten wat voor maatje. Met scootjes heel niet te hennen. Ik deze keer weer.